Goedenavond, tijd voor het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een kort overzicht van deze zaterdag. Een 18-jarige jongen uit Vlissingen is overleden na een zwaar verkeersongeluk op zijn fatbike. Het slachtoffer botste afgelopen nacht op de President Rooseveltlaan tegen een bestelbus. De Vlissinger werd met spoed naar het ziekenhuis gebracht, waar hij aan zijn verwondingen is overleden. Op het eerste gezicht lijkt dit een zonnebank. Maar wie hieronder gaat liggen, komt er niet bruiner uit. Het blauwe licht moet juist de huid van mensen met huidaandoeningen tot rust brengen. Honderdduizenden Nederlanders die hebben last van eczeem. Voor deze mensen ontwikkelt een Zeeuws bedrijf nu een nieuwe behandeling. Met blauw licht. Ik ben heel trots. Met onze product kunnen we wel een oplossing geven met huidaandoeningen, net zoals eczeem, jeuk, psoriasis. Al jaren is UV-licht een beproefd middel. Maar net als de zon heeft een behandeling met UV-licht een keerzijde. Wie er vaak aan wordt blootgesteld, loopt op de lange termijn een grotere kans op huidkanker. En het voordeel van blauw licht is dat het geen UV heeft. Dus geen risico op huidkanker, geen risico op verbranding als je een hoge dosis krijgt. Onderzoeken in Polen en Duitsland laten zien dat de nieuwe behandeling net zo goed werkt als de huidige UV-therapie. Samen met onder meer Unitron in Schoondijken krijgt de Zeeuwse uitvinding steeds verder vorm. Tijdens de klinische onderzoeken viel nog iets anders op. Terwijl het blauwe licht de huid behandelde, zagen onderzoekers dat proefpersonen ook aantoonbaar ontspanden. Dat trekt inmiddels ook de aandacht van wellnessbedrijven. Mensen hebben vakantie, daar hebben ze tijd voor ontspanning. Dus ja, dan denk ik dat dit voor die mensen ook wel heel welkom is. Plex hoopt dat deze Zeeuwse uitvinding vanaf 2028 het leven van duizenden patiënten kan veranderen. En niet alleen hier, maar misschien ook wel wereldwijd. Dit is Trekkertrek 2026. Ronkende motoren en veel spektakel op de trekkertrekbaan in Aagtenkerken. Maar achter al die grote trekkers staan ook veel vrijwilligers. Zoals de 12-jarige Joey. Wij zijn nu al 2 weken bezig. Met opbouwen doen we eigenlijk van alles. Een beetje spandoeken ophangen en dingen maken, hekken neerzetten. Samen met andere jonge vrijwilligers werkte Joey aan de mini-trek. Eigenlijk is het gewoon een trekkertrekbaan, maar dan een maatje kleiner. Wat is de derde baan precies? Voor de kinderen, dat ze ook kunnen ervaren in het klein wat er hier gebeurt. En dan kunnen ze ook eens kijken hoe dat is. De jonge vrijwilligers steken er veel tijd in, bijna net zoveel als de organisatie in de officiële wedstrijdbanen. Maar of Joey zelf de grote trekkertrek ooit wil organiseren? Ja, misschien wel, ja. Misschien, maar niet helemaal zeker van. Want het is wel echt heel veel regelen. Kloetingen in de groene shirt speelt in voorbereiding op de competitie in de tweede divisie. Op eigen veld een oefenwedstrijd tegen Kozakkenboys dat ook in de tweede divisie uitkomt. Dennis de Nooijer is daar de trainer in Werkendam. En de Nooijer ziet hier dat Kloetingen-keeper Matthew Lentink na een kwartier spelen de bal volledig verkeerd inspeelt door de as van het veld. Grad Dame, de oud-prof van NAC Breda, krijgt de 0-1 op een presenteerblaadje. Veel afwezigen nog bij Kloetingen door vakanties en blessures. Zo haakt aanvaller Ruben de Jager zelfs nog geblesseerd af in de warming-up. Zijn vervanger is Luc Admiraal, overgekomen van ASWH. En die krijgt hier een vrije trap na 44 minuten spelen. En hij schiet hem geweldig binnen. 1-1 ten Hove is volstrekt kansloos. De wedstrijd bestaat uit 4 blokken van een half uur. En in die laatste 2 blokken zien we veel talenten van Kloetingen in actie. En deze Aart Waal, overgekomen van Bruce Boys, legt de bal pan klaar voor Joël van Herwijnen. En hij zet Kloetingen op voorsprong met een fraai balletje achter het standbeen. Goal na dik een uur spelen, maar de wilde van de voorsprong duurt kort. Als Johnny Lommers van Kozakkenboys van dichtbij de 2-2 kan maken. Maar de wedstrijd krijgt nog een winnaar. Kloetingen krijgt een corner in de 106e minuut. De bal komt voor de voeten van centrale verdediger Corijn Kokil, overgekomen van NAC Breda. En hij bezorgt Kloetingen een 3-2 overwinning. In Zierikzee was hij een icoon. 17 jaar lang torenwachter in de Dikke Toren. Maar na een conflict met het bestuur is Hans Baris vertrokken. Ik vond het toen ik wegging jammer.
Maar nu, ja, ik zou het eigenlijk gewoon weer doen als ik had geweten van tevoren. Dan had ik het misschien al eerder gedaan. Dit is geweldig. Sinds zijn vertrek heeft hij een nieuw onderkomen gevonden in Brouwershaven. En ook hier kruipt hij weer in een historische rol. Ik ben hier in het stadhuis Jacob Cats. Ik probeer hem na te doen. Ik probeer mijn snor natuurlijk een beetje, mijn baardje een beetje wat langer te laten worden. Maar daar ben ik nog te kort voor hier, dus dat moet nog even een beetje groeien, hè. Baris zit er nu 4 weken en heeft het ontzettend naar zijn zin. Toch heeft hij het monnikspij niet helemaal ingewisseld. Ik ben 4 dagen per week in de kerk, in de Nicolaaskerk. Dan ben ik als monnik. Die monniken kwamen naar Brouwershaven toe om de armen te helpen. Dat hoort er gewoon bij, voor mijn gevoel. Bent u ook van plan om het nog lang te blijven doen? Zo lang als maar kan. Ja, dat is gewoon iets wat ik gewoon met plezier wil doen en blijven doen. We konden van een mooie zaterdag genieten met vrij veel zon, soms ook wat wolkenveldjes, maar het bleef droog bij 23 tot 27 graden. Vannacht koelt het af naar 17 tot 20 graden en neemt later in de nacht de bewolking wat toe. Zondagmiddag trekt een koufront over het land. De bewolking neemt in de ochtend nog verder toe en valt er van tijd tot tijd wat regen in Zeeland of trekken enkele buien over. Maandag wisselen zon en wolken elkaar af en is er nog kans op een buitje. Het wordt dan ongeveer 22 graden. Vanaf dinsdag keert het warmere, drogere zomerweer terug. De zon laat zich volop zien en de temperaturen lopen weer op. Tot zover deze zaterdagse Zeeland Nu. Graag tot zometeen bij Zeeland de Week. Het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.